Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en de vredesbesprekingen met Rusland tussen Amerika en Rusland. Niet Oekraïne, maar Amerika is vredesbesprekingen over Oekraïne aan het voeren. En wat gisteren opviel, Trump heeft helemaal de propaganda van Rusland overgenomen. Hij heeft het over dictator Zelensky. Hij heeft het over het feit dat Oekraïne de oorlog in 2022 is begonnen. En meer onzin. Hoe populair of niet populair Zelensky is. Het is allemaal propaganda van Rusland. En Trump die is dat gewoon aan het papegaaien. Wat is hier aan de hand? Uiteindelijk lijkt het erop dat Rusland, Amerika, Trump, een betere deal voorgeschoteld heeft. Hoe willen we dat zien? Zelensky heeft voorgesteld om Amerika een deel van de rare earth metalen in de grond te verstrekken op het moment dat Amerika dat deel van Oekraïne weer zou bevrijden, helpen bevrijden van de Russen. De Russen hebben nu gewoon een betere deal voorgesteld. Die hebben aangegeven, of het nou in Oekraïne ligt of in Rusland, je krijgt van ons de rechten op olie, gas, rare earth, wat je maar wil, tot een bepaald bedrag en een percentage, maar als je het maar wil ontwikkelen. Want waar Rusland nu last van heeft, is het feit dat er heel veel mijnbedrijven niet kunnen werken omdat de apparatuur kapot is gegaan. En door de embargo's is er amper aan materiaal te komen om dat te repareren. Ook de mensen die nodig zijn om de kennis in te brengen, die zijn er amper nog in Rusland. Dus je ziet nu in zowel olie, gas als rare earth mijnbouw dat alles een beetje stil komt te staan. En voor Rusland is het dus van groot belang dat er na de oorlog mensen komen die dat kunnen repareren. En waar die mensen vandaan komen maakt niet uit. Dus een deal met Amerika zou voor Rusland fantastisch zijn. Maar dan moet die oorlog wel voorbij gaan. Nou, hoe zit het nu met de Verenigde Staten? Hoe kan je dat zo maken? Nou, een van de dingen waar Trump nooit last van heeft gehad, is van een moraal. Trump heeft geen idee wat goed of fout is. Hij heeft dat niet, hij heeft dat nooit geleerd. Iedereen heeft altijd ja gezegd als hij iets vroeg en hij heeft nooit nee gehoord. En hij heeft nooit meegekregen hoe je menselijk met elkaar omgaat. Dat zit er gewoon bij hem niet in, is er nooit ingebracht. Hij is altijd het mannetje geweest met de zilveren lepel in zijn mond. En er kon dus nooit iets mis van hem, hij kreeg altijd zijn zin. En nu betekent dat, en sommige Amerikanen heb ik dat gisteren al zien uitspreken, die zeiden ineens, wij zijn de bad guys ineens geworden. Want Amerika, zeker na de Tweede Wereldoorlog, was altijd van, wij hebben het morele gelijk. Nou, nu niet meer. Want Trump is gewoon zonder problemen, is hij in staat om een deal te maken met de duivel. Met een oorlogsmisdadiger, met een schandelijke persoon, Poetin. Daar kan hij gewoon een deal mee maken, zit hij niet mee. Dat hij dan Oekraïne moet verraden. Dat hij zegt aan de ene kant van we gaan je helpen. Aan de andere kant zegt nee, helpen, je levert je grond maar in. En je wordt maar Russisch. Dat is de deal die we voor je hebben. En beter wordt het niet. Daar zit Trump totaal niet mee. Hij heeft er echt geen idee wat goed of fout is. Dus slim gespeeld van Poetin. Want die realiseert zich terdege dat Trump gaat voor status en voor de beste deal. En dat blijft dan wat dat betreft heel voorspelbaar. En Rusland heeft dus een betere deal voorgelegd. Daar waar Oekraïne heeft gezegd, het wurgcontract wat Amerika ons voor heeft gelegd, dat gaan we niet tekenen. En Rusland heeft nu gezegd van, je kan alles krijgen wat je wil hebben, als je ons maar helpt om weer op te bouwen. En Trump heeft al aangegeven dat hij Rusland als strategische partner ziet. Nou, als dat zo is, dan kan je gedag zeggen van de NAVO. Maar dat betekent ook dat landen als Japan en Duitsland zelf een afschrikkingsmiddel in de vorm van kernwapens willen hebben. Want dat hebben ze nooit willen hebben vanwege het feit dat Amerika altijd achter hen stond, daar konden ze op rekenen. Nu niet meer. En reken erop dat ze ook bij een volgende president, als die komt, er niet op gaan rekenen. Amerika is niet meer te vertrouwen. Ze hebben Trump gehad, daarna kwam Biden en daarna komt Trump weer terug. Ze hebben niks geleerd. Dus Amerika moet je vanuit gaan, die is niet meer de morele
ja, spoorzoeker van de wereld, de voorloper van het morele gelijk. Nee, Amerika zijn de bad guys. En de as Rusland, de Verenigde Staten, die zou met Trump aan het roer mogelijk kunnen worden. En dat betekent dat een Hongarije en een Slowakije, die sluiten zich daar wel bij aan. Maar de rest van de NAVO, ja, die gaat dan verder zonder de Verenigde Staten. Een Canada, die zal echt wel bij Europa willen aansluiten. Een Japan, idem dito, Australië, Nieuw-Zeeland, die gaan het er niet op wagen. En die hebben toch ook wel allemaal het idee van, hé, wij hebben toch wel wat te vrezen van een Rusland en van een China. Moeten we niet wat meer naar elkaar toetrekken en elkaar daarin steunen? En één ding wat heel erg belangrijk is, de Amerikaanse wapenindustrie gaat enorme klappen krijgen. Als dit zo doorzet, dan gaan de Europeanen, de Zuid-Koreanen en de Japanners zelf wapens ontwikkelen. Weliswaar samen, maar ze gaan dat samen zelf doen. Ze gaan dus niet meer altijd naar Amerika voor die wapens. En er zal dus een heel andere situatie gaan ontstaan. En we weten dat de wereld in kampen aan het verdwijnen is, maar dat kamp heeft ineens een enorme schok gekregen, omdat Trump aangeeft, ik wil naar een andere kamp, ik loop over naar het Russische kamp. En dan is dus de vraag, ja, maar wat ga je dan doen met China? Want Amerika heeft eerst gezegd, China is onze grootste bedreiging. En nu willen ze met Rusland iets gaan doen. Ja, en China dan? En Elon Musk, die heeft hele grote belangen in China. Die wil dat die relatie tussen China en Amerika beter wordt. Maar is dat dan wel wat Amerika wil? Wat is de deal verder die Trump ziet, als hij dat al ziet, als hij met Rusland verder gaat? Hij raakt een enorm grote afzetmarkt in Europa kwijt. Rusland is maar een heel kleine economie, een Benelux-economie. Daar wonen ook maar 140 miljoen mensen, terwijl in Europa 500 miljoen mensen wonen. Dus dat is een kleinere afzetmarkt voor de Verenigde Staten. Dan kan je wel zeggen, ja, wij krijgen straks de toegang tot de bodemschatten van Rusland. Nou, gefeliciteerd, maar waar heb je ze voor nodig? Want je hebt helemaal geen economie meer om dat te dragen. Dus ja, er zit strategisch gezien zit er niks achter. Dat is niet zo gek, want Trump is altijd maar een één-stap-manneke geweest. Zijn strategie is altijd eentje en ja, dan houdt het op. En je moet je afvragen of hij überhaupt wel iets met strategie heeft. Want ja, hij was in de jaren 90 niks meer dan een witwasser voor de Russische maffia. Vandaar dat die casino's ook kapot gingen. Hij opent een casino, hij is de enige in de wereld die ooit failliet is gegaan met casino. En wat deed hij? Ja, hij opende er gewoon 2 tegenover elkaar. Ja, die gingen elkaar kapot concurreren. Dat is allemaal zo te overzien en zo simpel te beredeneren van dat moet je zo niet doen. Maar dat is dan te moeilijk voor hem gebleken. Dat was toen al, toen was hij nog wel bij zinnen, nu niet meer. In hoeverre gaat Amerika hierin mee? In hoeverre gaat eigenlijk de deep state van Amerika zeggen van oké, wij gaan naar het andere kamp? Als de rest van de Amerikanen gisteren al op internet zegt van, jee, wij zijn ineens de bad guys geworden. Ja, hoe erg vind je dat je ineens bij de bad guys hoort? Is dat iets waarvan je zegt van, ho, dit is een stap te ver? Of zeggen we, nou, dan hobbelen we gewoon verder. Ja, ik vrees dat heel veel Amerikanen gewoon dan maar hobbelen. En zeggen, wel ja, dan zijn we bij de bad guys, zal ons het een worst zijn. Ze hebben immers gekozen voor een crimineel als president. Dus ja, ik heb niet zoveel hoop in die bevolking van de Verenigde Staten. Als ik kijk naar de Republikeinse partij, die vallen allemaal netjes in lijn met Trump. Hij gaat niet afgezet worden, want die Republikeinen gaan dat niet steunen. En dan moet je afvragen, zelfs al zou je Trump afzetten, wat krijg je ervoor terug? Een J.D. Vance? Dat is het nog erger, alleen zonder ook maar enige persoonlijkheid. Dus ik weet niet of dat nou zo'n verbetering zou zijn. Die J.D. Vance die willen we in Europa ook niet meer terugzien. Die wordt ook niet meer uitgenodigd, denk ik, de aankomende 4 jaar. Want niemand die hem nu nog wil ontmoeten. Dus ja, ik weet het gewoon zo ook niet wat dit nou zou moeten gaan worden. En ja, we zullen moeten afwachten wat er uiteindelijk nu gaat komen uit die gesprekken. Maar wat ik al zei, ik ben dus bang dat die deal is gemaakt tussen Trump en Poetin. En dan is dus even de vraag, wat gaat Oekraïne doen? Ik denk dat Oekraïne gewoon zegt van ja, we hebben niks te maken met die deal van jullie. Nou, en als Amerika dan zegt, oh, dan mag je onze wapens niet meer gebruiken of kopen, dan is dat de doodsteek voor de Amerikaanse wapenindustrie.
En ja, dat zal dan de economie in Amerika wel gaan merken. Want dan houdt het echt ook op. Dan gaan we in Europa geen Amerikaanse wapens meer kopen. En de rest van de wereld die gaat zich ook wel afvragen van... zouden we dan Amerikaanse wapens moeten kopen? Want ze kunnen ons zomaar verbieden die te gebruiken. Dus ja, ik denk dat hier een hele domme zet gezet is. En ik vraag me af in hoeverre er nu niet onderhand stappen gemaakt moeten worden om artikel 25, de afzettingsprocedure, in ieder geval op te starten. Om te zien hoeveel animo is er voor om hem daadwerkelijk te stoppen. Is dit dan al voldoende? Heeft hij al voldoende kapot gemaakt om dat voor elkaar te krijgen? Of is al duidelijk, nee hoor, die Republikeinen vinden dit helemaal nog niet erg genoeg. Ja, en dat laatste ben ik een beetje bang voor. Dat het helemaal niet uitmaakt voor die Republikeinen. Ze willen de macht, maakt niet uit hoe. Of ze een keizer Nero hebben, of een of andere gekke koning zoals in de middeleeuwen in Europa, maakt hun helemaal niks uit als ze maar de macht hebben. Ja, dat is ongeveer het niveau van de Republikeinse partij, ben ik bang. En als daar niet een aantal heel dappere mensen die zegt van en nu is het afgelopen, dan blijft die gewoon zitten. En gezien het feit dat ze tot nu toe niks hebben laten zien van ook maar iets van een oppositie ten opzichte van Trump, heb ik daar weinig hoop van. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan, druk dan ook op het belletje en dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!